We zijn in Verwedon kwam om een blomke te bezorgen van de Vrije Piraten. Die samenwerken met RTV NOF. En dat is sponsor door Hilderas Bloemenboutique, Echte Bakkerij de Jong en Prowork, Dokkum en Soesterveen. We brengen een blomke bij Regina, die is opgenomen door Edwin Schuling. En zij staat altijd voor hem klaar. En zij zei dat is wel benoemenswaardig om haar een blomke te aan, omdat ze thuis net altijd makkelijk had. We zullen even zien dat ze thuis zijn. Misschien wat het dus brengt hier bij deze door. Ik denk dat het hier eerst nog een ding worden had en de make-up. Van mijn shirt dat er een camera voor de deur staat. Dus. Nou, goedenavond. Goedenavond. De Vrije Piraten die samen met RTV NOF gaan een blomke voor jou. Alsjeblieft. En ik ga hier nog in een lekkere versnapering. Zet hem erin. Ja, alsjeblieft. Een blomke. Van waar zou dat komen? Van waar zou dat komen? Geen flauw idee? Nou, ik denk degene die achter me staat. Nou, hij is inderdaad bij hem, ja. Ja. Had je hem opgenomen voor het blomke. Omdat hij zei, Regina zit altijd van mijn kleer. En had het zelf bekend altijd heel makkelijk thuis, om een proton te holen. Hij zei, die verzint van mij wel een blomke. Dus zo ben wij in Verwedon en we zijn maar weer met zijn machine. Sprakeloos. Dus ze stil gaan? Ja, nou, zeker. dat is altijd goed, toch? Ja. Ja. Je is net verwachten? Nee, helemaal niet. Nee. Dus, nou, en waarom is ze zo belangrijk of zo speciaal, Edwin? Nou ja, gewoon om, van is dat altijd van mijn klein, maar momenteel zit ik zelf in ziekte bij dus. Nou, dan is ik voor mij, voor de rechter gewoon even. Helpen ding en van alles, maar snel gewoon wat productief hebben. Ja, dat is het mooiste nou, hè, Tjimburg. Het is al zo moeilijk en dat je elkaar dan wat helpen kunnen, dat is hartstikke mooi. ja.